Oh, kijk eens hier. Oh. Chanelleke is heel verdrietig, hè? Chanel is heel verdrietig omdat Dior is naar de dierenarts tandjes trekken. Ja, dubbele tanden, de melktanden kwamen er niet uit. En nu is Dior kun je zo echt, je moet de hele tijd troosten. Heel verdrietig, hè? Kijk maar eens daar. Hoe verdrietig zijn ze? Oh. Oh, schat ik het toch? Oh, traantjes in de ogen. Moet je zelf gewoon menen. Ja. Ze is heel verdrietig. Je zusje komt zelfs terug. Ja. Ze is nooit door elkaar geweest, hè, van een zusje. Nooit, hè? Nog nooit, hè? Nee. Ja, maar zijn we ze terug, hè? Ja, arme toch, hè? Ja. Straks is ze terug, hè? Papa zelf verdrietig is geen verdrietig zijn. Ga maar zoeken. Zo verdrietig. Oh ja. Oh, mijn meisje toch, straks komt de zusje terug. Ja, oh. Ja, ik snap het wel. Niemand is graag van zijn zusje weg, hè? Hoe zit je zo stil, hè? Ja, gaan. Zelfs gaat je mee, gaan we ze halen, hè? Is goed? Oké. Ik word er ook zo verdrietig van. Hè? Dat is zo, hè? Ja, ze papieren samen halen, hè? Is goed? Ja, oh, schat ik een bolletje. Ja, ik krijg er zelf de traantjes van. Oh. Ja, ik moet zelf wenen. Ga ze papa traantjes maken, gij. Ik moet zelf wenen. Kijk mijn oogje. Oké, we gaan ze samen halen. Hè? Tot zo, dames en heren, mensen. Het is triestig, hè? Als je zo'n triest beestje, zo'n beetje verdrietig ziet. Oh. Wat zeggen we? Vergeet niet te abonneren en te liken. Dan krijg ik nog meer traantjes. Tot de volgende. Oh.